Dit is Drimmelen. Nou, je ziet het al, een gemeente met blauw-groene roots. Drimmelen biedt ruimte, rust en verbinding voor haar 27.000 inwoners. De gemeente is altijd in ontwikkeling. Hoe kunnen we ons als gemeente voorbereiden op 2040? Dat de gemeente dat die een nieuw paspoort geeft. Ik vind van niks. Beslissen. Dingen. Over de speeltuinen en toekomst. Of er dan robots moeten komen. En of er dan elektrische auto's moeten komen. En of er dingen moeten veranderen. We spreken hier dingen. En als ze het eens zijn, hebben ze een briefje en dan schrijven we dan iets op. Eens of oneens. We nemen je in een stroomversnelling mee naar de kansen voor de toekomst. Drimmelen is een gemoedelijke gemeente waar het ons kent ons gevoel heerst. Ook richting de toekomst is het belangrijk dat we naar elkaar omkijken. We zijn samen redzaam en zorgen ervoor dat iedereen mee kan doen. We kunnen elkaar kleinschalig ontmoeten in de buurt, initiatieven ontplooien en onze ogen en oren openhouden. Drimmelen wordt ouder. Er is een zorgstructuur waarin mensen die zorg vragen ook een beroep doen op een eigen vertrouwde omgeving. Vrijwilligerswerk en mantelzorg wordt gestimuleerd en ondersteund. Passende voorzieningen zijn nodig en we bouwen levensloopbestendig. Een heel groot stuk van ons leven dat ook voor ons hebben gedaan, dus dan is het wel fijn om iets terug te doen. Zo vaak hoef ik nou ook weer niet bij papa en mama te zijn. Hulp nodig heb, dan help ik er meestal. Rolstoel duwen. Soms in de Efteling. In de toekomst blijft Drimmelen bruisend. We hebben de rust van het platteland en we hebben een fijne woonomgeving. Met het oog op klimaat is het van belang dat men zich schoner gaat verplaatsen. Fietsnelwegen, een goed bereikbaar station en deelauto's helpen ons hierbij. Het is voor iedere doelgroep fijn wonen in Drimmelen, omdat we flexibele en verschillende soorten woningen hebben. Zo blijft Drimmelen een groene gemeente. Op dezelfde plek bomen zaaien. Alleen op één stuk moeten de mensen er ook uitkomen. Dus dan op één plek waar een boom stond, daar dan niet. Dat daar dan een pad komt. Over natuur gesproken. Met de bever als mascotte is Drimmelen uniek op dit gebied. Vooral de biesbos heeft een ongekende waarde aan flora, fauna en waterrecreatie. De biesbos beschermen en het recreatieve gebruik in de hand houden staat voorop. Zo kunnen we dit unieke natuurgebied doorgeven aan toekomstige generaties. Groen voor groen is de kern. We kunnen de eco- en biodiversiteit van Drimmelen vergroten. We benutten ons buitengebied en bieden voedsel van eigen land aan, zodat streekproducten een handelsmerk worden. Een gezond midden- en kleinbedrijf levert trekkracht en zorgt voor binding en werkgelegenheid en is belangrijk voor economische vitaliteit. We hebben wel een keer een bever gezien. Ja, maar met school, dan ben ik wel naar het biesbos geweest, maar dan mochten we ook roeien. Dat was leuk. Mijn vader en moeder hebben het gezien op de sup. Wij hebben subs. Dan ben je wat stiller. En die bevers bleven ook best wel lang zitten. Het thema toekomstbestendig Drimmelen vraagt om onderzoek, samenwerking en het maken van de juiste keuzes. In de toekomst wekken we onze energie anders op. We zijn een waterrijke gemeente en zullen ervoor moeten zorgen dat het water voor ons gaat werken. We kunnen het water doortrekken naar ons buitengebied en ons met een watertaxi verplaatsen. Daarnaast zullen we moeten kijken naar goede afwatering en brede sloten. We willen ook vooral van elkaar weten wat er speelt in de gemeente. Wat voorlichting en bewustwording betreft is het belangrijk dat niet alleen de gemeente, maar iedereen die betrokken is, een eigen rol neemt. Ja, daar gaan de dieren van dood. Maar dat is vooral schildpadden? Ja, vooral schildpadden, ja. Want schildpadden denken dat een plastic zakje, denken ze dat dat een kwal is. De huizen die nou gebouwd worden op dat grasveld bij de boerderij, en waardoor de bomen omgekapt moeten worden,
zou ik weer gewoon nieuwe bomen neerzetten. De koers naar de toekomst hebben we samen uitgestippeld. De manier waarop we de koers gaan varen bepalen we ook graag samen met u. Op een behouden vaart.